continent. Oké. Behalve in Suriname dus. Ja, uiteraard. Een goed heikel punt is dat wat het op dit moment speelt, actueel, is de kwestie rondom goed Alcoa. Ik begrijp uit berichten dat de NPS die heeft bezwaren tegen de manier zoals dat nu eruit ziet. Wat zijn de wezenlijke goed bezwaren eigenlijk? Zo, de Alcoa kwestie is een vrij ingewikkelde materie. In het kort moet u weten dat wij bijna 100 jaar de bauxietsector in Suriname hebben gehad. In 1958-59 is er een Brokkenponde overeenkomst getekend tussen de Republiek Suriname en de Alcoa. En langs die afspraken is er de afgelopen jaren bauxiet geproduceerd dat verwerkt werd tot aluinaarden en enige tijd ook tot aluminium. In de jaren 2008, 2009 moet u weten dat er 2 bedrijven bezig waren in Suriname. Eén was de PMS, de Bilitan Maatschappij Suriname, welke een dochter is geweest van de PHP Bilitan, internationaal bedrijf. En je hebt de Suralco, die een dochter is van de Alcoa. Dus die 2 bedrijven waren in Suriname actief. Waarbij de BMS, de Bilitan Maatschappij Suriname, verantwoordelijk was voor het mijnen, dus het produceren van bauxiet. Terwijl de Suralco die bauxiet verwerkte tot aluinaarde. Zoals ik zei, in die dagen 2008, 2009 heeft de Alcoa de BMS overgenomen van de BHP Bilitan. Waardoor alles dus in handen is gekomen van de Alcoa. En die dagen was ik minister van Natuurlijke Hulpbronnen. En hebben wij afspraken dus gemaakt met de Alcoa. Waarbij men de productie van bauxiet in Oost-Suriname ter hand zou nemen. En men had ingeschat dat men tot 2020 rustig door kan gaan met de productie dus van bauxiet in dat gebied. En in die tussentijd zouden we kijken naar alternatieven om die raffinaderij te Paranam te voeden. Alternatieven kunnen zijn natuurlijk uit West-Suriname bauxiet, waar we groot potentieel hebben, maar eventueel ook buiten Suriname. Je kreeg in 2010 de wisseling van de wacht. Regering Venetiaan, die moest aftreden en de regering Bouterse trad aan. En wat we weten is dat in 2011 de Alcoa-top naar Suriname is gekomen om te proberen de afspraken daar invulling aan te geven die gemaakt waren. Maar dat men eigenlijk niet is gekomen tot afspraken met de nieuwe regering. Omdat de Alcoa wilde praten over dus doorgaan met de sector. Maar de regering was meer geïnteresseerd in zo snel mogelijk de overname van de dam te realiseren. Daarna heeft de Alcoa geprobeerd om afspraken te maken om de kostprijs van aluinaarde in Suriname laag te houden. En dat zou betekenen dat de regering van Suriname input zou moeten geven. Dat betekent dat energie, goedkope energie, omdat je daardoor natuurlijk goedkoper kan produceren. Maar ze hebben die ondersteuning niet gehad van de regering die nu aan zit. Nogmaals, die regering was meer gefocust op het behoud of het overnemen van de hydrodam. En waarom denkt u dat dat voor de regering interessanter was? Dat weet ik niet. Dat moeten we de regering vragen. Maar de regering heeft eigenlijk vanaf de overname in 2010 was de focus zwaar daarop. Dat halen we ook uit de nieuwsbladen en de commentaren van de regering die dagen. Dat ze die dam wilden hebben voor 1 cent. En ik denk dat de focus dus van die regering daarop was gebaseerd. In ieder geval, op een gegeven moment heeft de Alcoa dan gezegd van luister, dan gaan we niet verder. En in 2014 heeft men besloten aan te geven dat men stopt met de productie in Suriname. En toen begonnen onderhandelingen om die overdracht te realiseren of de stopzetting te realiseren. En er is een presidentiële commissie ingesteld door meneer Bouterse. Die commissie heeft onderhandeld, heeft een MOU voorbereid in 2015, ik denk oktober 2015.
En toen die MOU in de Nationale Assemblée kwam, is dat door de Nationale Assemblée breed, dus in dit geval ook de fractie van de coalitie, afgewezen. Omdat het gewoon niet goed was voor Suriname. We hebben toen de president om rekenschap gevraagd. Hij is gekomen naar de Nationale Assemblée en heeft gezegd dat we die MOU moeten beschouwen als niet te bestaan. Dus het is van de baan. Een paar maanden later, in 2016, hebben we een gesprek gehad. Fractieleiders van de diverse fracties in de Nationale Assemblée met de top van de SURINAME en Alcoa. En daar bleek dat die MOU recht overeen stond. En bij vragen ook van mij vooral, van waar men bezig is, heeft men aangegeven dat men zwart op wit toestemming heeft van de regering om door te gaan op die MOU. Die is afgewezen door de Nationale Assemblée. In ieder geval, long story short, men is doorgegaan met onderhandelen op basis daarvan. En een van de belangrijkste punten is dat eind 2019, eind dit jaar dus, die dam moet worden overgedragen aan Suriname. De regering, als zij dat willen realiseren, moeten ze een machtigingswet hebben, waarbij de Nationale Assemblée toestemming geeft om die overeenkomsten die zij voorbereid hebben met de Alcoa, om die uit te voeren, te kunnen tekenen en uit te voeren. En dus die machtigingswetten zijn nu door de regering gestuurd naar de Nationale Assemblée. En binnenkort zullen die moeten behandeld worden in de Nationale Assemblée. Heet hangijzer, nogmaals zoals ik zei, is overname van de dam. We hebben gezien dat in de overeenkomsten de partijen, dus de regering en de Alcoa, aangeven dat die dam wordt overgedragen as is, where is. Dat betekent dat je hem zo overneemt en verder geen vragen stellen. En we zien wel later, vanaf december is het de verantwoordelijkheid van de Surinaamse regering. De NPS en ondergetekenden hebben enorm veel problemen daarmee. Omdat in de Brokkeponde-overeenkomst wordt aangegeven dat als je bij de beëindiging van de Brokkeponde-overeenkomst, welke dus nu vroegtijdig zou gebeuren, moet die dam worden overgedragen in goede staat. En niet as is. Dus as is wanneer je een tweedehandse auto gaat kopen. En je koopt hem as is. En je rijdt van het erf en die motor valt uit elkaar. Dan is het jouw verantwoordelijkheid. Dat willen we niet hebben. Dat wanneer we die dam overnemen, dat we op korte termijn horen dat er problemen zijn. En dat wij dan helemaal verantwoordelijk zijn daarvoor. Dus wij vinden dat er een onafhankelijke, deskundige evaluatie moet komen. Waardoor wij weten wat de status is van die dam. En wij ook weten wat er moet gebeuren op korte termijn. En als de Alcoa Suralco verantwoordelijk gesteld moet worden voor dus die onderhoudsactiviteiten die moeten plaatsvinden. Om de dam in goede staat over te dragen. Dat is een van de punten dus ter discussie. Een ander punt is dat je merkt dat de mensen willen gaan van het Surinaamse recht, welke was omschreven in de Brokkeponde-overeenkomst in 58-59. Wil men nu dat veranderen om over te gaan naar het Nederlands recht. Dat dus niet in lijn is met het Surinaams recht, met alle problemen van dien. Dus wij zouden dat het liefst zo houden. Verder heb je dat in die overeenkomst onder andere wordt gesproken over een switchyard. Dat is een van de belangrijkste onderdelen, of belangrijke onderdelen in het transporteren van energie van Afobaka naar Paramaribo. En zoals wij dat begrepen hebben, blijft dat in handen van de Suralco. En ook daar hebben wij problemen mee, omdat we vinden dat wanneer de overname gerealiseerd wordt, dat het systeem compleet moet worden overgedragen aan de Surinaamse regering. Het kan niet zo zijn dat ik een auto ga kopen, maar die switch, die sleutel, blijft dan bij de vorige eigenaar. En wanneer ik de auto wil rijden, dat ik dan die switch even ga lenen of toestemming ga vragen om te mogen rijden. Dat gaan we niet doen. Dus de zaak moet volledig worden overgedragen aan Suriname. Verder heb je ook nog regelingen waarbij we zien dat eigenlijk de verantwoordelijkheden voor bepaalde zaken ook na de beëindiging van de Brokkeponde-overeenkomst overgedragen worden aan entiteiten die niet de entiteit zijn waarmee we de overeenkomst hebben getekend in 1958-59. Wij willen het dus zo behouden. Die afspraken die gemaakt zijn toen, willen we hebben dat die recht overeind blijven en niet dat verantwoordelijkheden worden afgeschoven
Maar dat Alcoa verantwoordelijk blijft ook voor milieuschade en milieugerelateerde consequenties uit die productie van bauxiet en ook aluinaarde in de afgelopen jaren en ook aluminium. Dat zijn denk ik belangrijke punten, maar zo heb je een reeks van punten die genoemd kunnen worden, waar wij problemen mee hebben. En dus in conclusie kunnen wij zeggen dat wij vragen dat die wet, dus de voorstellen van de regering teruggenomen worden door de regering. En dat men gaat heronderhandelen met de Alcoa, want je komt sowieso tot een beëindiging. De productie is gestopt van bauxiet, aluinaarde, dus je moet tot een nette afbouw van zaken komen. Dus je gaat de overeenkomst moeten tekenen. Maar niet die overeenkomst die is voorbereid op dit moment. Ik merk dat, zeg maar, breed mensen of groepen het niet eens zijn met wat er dus speelt ten aanzien van, dus van die deal die aan zou moeten komen. Er is zelf een actiegroep die bezig is om te kijken om dit van de baan te krijgen. Maar op het moment dat het komt tot een stemming, dan heeft de regering nog altijd 26 zeg maar parlementariërs die erachter staan. Hoe kunnen partijen met coalitie en al de mensen die zeggen van hier kijk, dit is foute boel, toch nog krachten bundelen om dit niet door te laten gaan? Dus in ieder geval moeten wij in de Nationale Assemblée het punt maken. En wat ik tenminste positief vind is dat de Nationale Assemblée deskundigen heeft ingehuurd. Een paar juristen die de zaak moesten evalueren voor de Nationale Assemblée. En wat we merken is dat die deskundigen in principe tot hetzelfde oordeel komen als wat wij vanuit de NPS in ieder geval steeds geroepen hebben. En dus wij hopen dat dan ook de coalitieleden de verantwoordelijkheid nemen en aangeven dat dit niet kan. En dat er gepaste maatregelen getroffen worden om toch wel het maximale voor Suriname uit deze moeilijke situatie te kunnen halen. Dus dat is waar wij voor gaan. Natuurlijk hebben we intussen gemerkt dat er andere groeperingen opstaan die natuurlijk ook willen zeg maar ondersteunen in het proces om het maximale voor Suriname uit die deal te halen. En dat juichen we toe. Ik zie actueel dat de regering die heeft de wetsbehandeling op het Hof, wat zou moeten komen, dat is aangehouden. Is er een speciale reden goed daarvoor? Nee, daarvoor moet u echt bij mevrouw Simons zijn en de mensen van de coalitie. Daarover hebben wij geen informatie. Ik zit hier niet alleen, ik zit hier met mijn collega Frans Pinas. Wat wij ook merken, dan is het, dat is mijn laatste zin, dat er een aantal politieke partijen stevig aan de weg timmeren. En ik zie dat de NPS, die komt eraan. Is het een slow start? Want eerlijk gezegd, ik mis die echte flambeau die je dan dus zou moeten hebben. Het hangt er vanaf hoe u de zaken wil zien. Wat we merken is dat sommige organisaties alles wat ze doen ook via de media delen. Hoe klein het ook is. Ja. En ik moet zeggen dat vanuit de NPS het inderdaad zo is dat er heel veel gebeurt. Maar vele dingen die er gebeuren niet echt aan de grote klok gehangen worden. Ja, maar meneer Rusland, je kan toch geen, lijkt het even plat zeggen, je kan fit in een doppie pistool, terwijl je ziet dat je een mitrailleur. Nee, je kan gonasma op een moment die is op dat los, maar de NDP zijn de ontevreden. Er zijn ook NPS'ers die in het verleden besloten hebben de NDP te ondersteunen. Maar we weten ook dat de NDP, de machine van de NDP, zeer rancuneus is. Ja. Wij gaan niet mensen die ons joinen, gaan we exposen met alle consequenties van die. We hebben geen structuur, we zitten in de oppositie, om te zeggen van maak je niet druk. We zorgen voor je boterham de komende maanden en de komende jaren.
Mensen die exposed worden op dit moment, worden echt hardhandig aangepakt, worden ontslagen en dergelijke. En dat risico gaan wij vanuit de NPS niet nemen. We weten wat we hebben aan de mensen, we blijven werken op de achtergrond. Behalve natuurlijk de dingen die wij moeten doen om naar buiten te komen en dergelijke. Maar we hebben een heleboel van dat soort gevallen. Je moet weten dat het meer NPS'ers zijn die weg zijn gegaan naar de NDP de afgelopen jaren. Men was ontevreden 10 jaar geleden. Nu heeft men vergelijkingsmateriaal hoe het beleid onder de NPS was en hoe het beleid onder de NDP is. En men kan echt wel nu het verschil vastleggen en tot de conclusie komen dat wat we nu hebben absoluut niet in vergelijking staat met de positieve periode van de NPS. Dus de mensen zijn ready om terug te komen, maar we moeten heel voorzichtig en heel tactisch mogen. Dus verder is het zo dat partijen die gebruik maken van staatsmiddelen om hun propaganda te voeren, al de staatsmedia onder zich hebben. En andere partijen, één partij denk ik, die toch wel beschikt over behoorlijk veel kapitaal. Dan gaan wij niet proberen om mee te competen. Wij gaan een campagne voeren die gebaseerd is op onze mogelijkheden die wij hebben. Omdat wij niet de dingen gaan doen die zij doen om aan de middelen te komen. Dat gaan we niet doen. Er zijn toch wel principes waar langs we werken. En dat kan natuurlijk verteld worden als te zijn van ja, wij komen niet zo agressief naar buiten als de rest. Wij bouwen het op. Ja, we zeggen we moeten het opbouwen naar die verkiezingen, want het moet ook niet zo zijn dat je een heleboel vuurwerk nu afschiet. En wanneer je komt tegen april bij, dat je helemaal geen financiën meer hebt en dergelijke. En in die eindfase niet. Dus we hebben een strategie waar langs we werken. En op dit moment loopt het wel. Dus ik begrijp dat straks komen mannen als Kobi, mijn vriend Koblijn, die komt terug. Mannen goed als Bakker komen terug. Cyril, Sunil, Umrai Singh. Al dat soort van mannen komen terug. Ze komen terug naar huis. Dat ga ik niet garanderen. Dat hangt van de mensen zelf af. Maar wat ik kan zeggen is dat we dagelijks heel veel mensen hebben die zich aanmelden vanuit het andere kamp, omdat ze ontevreden zijn. En wij hebben natuurlijk, wij maken afspraken, wij hebben manieren hoe wij ermee omgaan. Dus ieder, moet ik zeggen, is welkom die de ondersteuning wil geven aan dit proces. Omdat, niet omdat je het leuk vindt of whatever, maar omdat we weten dat de NPS nodig is in het bestuur. De NPS is de partij die de garantie kan geven dat onder alle omstandigheden wij zullen letten dat het staatsbelang wordt gediend. En dus, de NPS is nodig en dan zal men op basis daarvan alleen voor hun toekomst, voor de toekomst van hun kinderen en kleinkinderen, de NPS moeten ondersteunen. Het klinkt een beetje arrogant, maar ik denk dat we dat zo moeten stellen. En uiteindelijk is het toch de keus van het volk om te bepalen welke richting zij uit wil gaan. Vinden zij wat er nu gebeurt goed, dan is de keus aan hun. Vinden zij dat er dringend verandering moet komen in het bestuur, waarbij we weten dat het misschien niet 100% perfect was onder de NPS, maar zeker betere garanties waren voor de toekomst, voor een goede toekomst, voor onze kinderen en kleinkinderen met de NPS, dan moet men die stem uitbrengen om ervoor te zorgen dat wij dat gerealiseerd krijgen. Meneer Rusland, ik spreek met Frans Spinas. Voor mij bedoelde mijn collega Fred Fitzjames niet zozeer dat u rukbare aangeeft wanneer leden van andere partijen zich bij u aansluiten, maar meer dat uw partij onder het volk, onder het electoraat zichtbaar is. Gisteren waren wij met ons programma op Kwaku en u zagen we daar lopen en zich helemaal laten fêteren. Dat was meneer Chan Santoki. Dus dat is wat mijn collega bedoelt. Niet dat u sensatie maakt als iemand van de NDP naar u. Maar dat u gewoon meer zichtbaar bent in de media. Geloof me, er is een programma. Ik ben straks in Nederland om met onze structuren te overleggen. Er is een programma waarbij ik onder andere ook een dag richting Kwaku ga. Ik denk dat het ligt aan natuurlijk de organisatie daar. Maar ik denk dat het zaterdag komend is. Meneer Santos heeft me inderdaad gevraagd naar mijn programma. Wat ik zou doen. Ik gaf aan dat hij privé in Nederland moest zijn voor een paar dagen. Ja, het is bekend dat wij komen richting Kwaku. En wij begrijpen politiek natuurlijk wat er gebeurt. Maar wij hebben een programma die we afwikkelen en laat me het heel voorzichtig zeggen.
als zaken zo lopen dat men ons voor wil zijn, dan so be it. Wij doen ons werk en we gaan ons niet laten leiden door andere zaken. Dan proberen om op een oprechte manier onze mensen te informeren. En wanneer we er naartoe gaan, dan gaan we er ook in de overtuiging om onze mensen te ontmoeten. En met hun van gedachten te wisselen over hoe wij Suriname verder op een goede manier kunnen besturen. Met ondersteuning van een ieder. In Suriname moet u weten dat we echt wel dagelijks het veld in zijn. In alle districten zijn we bezig. We hebben onze campagnestructuur die op dit moment bezig is in alle districten. We werken dag en nacht. En dat is onze manier van hoe wij ons werk doen. Er was ook net een vraag gesteld en ik vond dat u een beetje licht over hebt gedaan hoor. Toen mijn collega namen noemde als meneer Bakker, Koblijn. Is het niet uw taak of ziet u dat niet als een roeping om als voorzitter van het hoofdbestuur richting de verkiezing eenheid te brengen binnen het partij door iedereen de gelederen te sluiten, kort gezegd? Dat doen we elke dag, gelooft u mij. Wij praten met een ieder waarmee gesproken moet worden. Hallo? Ja. Ja, ook met meneer Bakker is er vaker gesproken. Met meneer Koblijn minder. Meneer Koblijn is een beetje, merken wij, niet echt in de relatie deze dagen. Maar de mensen die mij kennen, u noemt mij als voorzitter, weten dat ik bijzonder flexibel ben. En dat ik geen problemen heb om met wie dan ook te praten. Zolang het in belang is van Suriname en van de NPS. Dan ben ik er. Oké. Een andere vraag. U bent de voorzitter in Suriname, bent u partijleider, u bent fractieleider, u bent het gezicht van de partij. Vindt u dat uw boodschap overkomt, de manier hoe u het brengt naar, gekeken naar de samenstelling van uw electoraat? Vindt u dat uw boodschap overkomt? Nou, ik weet niet, als ik iets moet vinden, ik moet doen zoveel mogelijk of zo hard mogelijk mijn best doen om die boodschap over te brengen naar het electoraat. Ik besef dat nobody is perfect. En ik begrijp natuurlijk dat de segmenten, want je moet kijken naar de segmenten in die samenleving, dat er segmenten zijn die misschien waar de boodschap niet optimaal overkomt. En de kunst is natuurlijk om dan mensen binnen je organisatie in te zetten die wel binnen die segmenten die boodschap kunnen overbrengen. Dus wat dat betreft zijn we ook bezig daar naar te kijken. En ik ga niet zeggen, ik ben geen perfecte man, dat ga ik direct van u zeggen. Maar wij doen wel onze uiterste best om die zaken te doen, om het electoraat ervan te overtuigen dat het zo verder niet kan. En dat er verandering moet komen. En nogmaals, we beseffen het. Het is een zeer moeilijke omstandigheid. Er wordt niet altijd gekeken naar, informatie, acties die genomen worden om het beter te krijgen. Soms wordt gekeken naar zaken die wat oppervlakkig zijn. Om het bij zo'n spreken aan te geven. Als iemand heel mooi op het podium kan dansen. Als iemand mooi kan zingen. Ik zeg steeds aan onze mensen van dat moeten jullie niet van mij verwachten. Ik ga dat niet doen. Ik zeg het nog in andere bewoordingen, maar dat zal ik hierbij even niet zeggen. Maar dat soort zaken gaan we niet doen. We gaan serieus kijken naar zaken. En wat mij betreft breng ik issues serieus naar voren. En als die boodschap dan op die manier niet hard genoeg of goed genoeg overkomt, dan moeten we kijken nogmaals naar mensen die het toch wel kunnen, om het zo te noemen, vertalen naar die samenleving toe. Maar als iets serieus is, als de tekorten en de schuldenlast van Suriname boven 20 miljard op dit moment is, terwijl het in 2010 nog 3 miljard was, onder omstandigheden waarbij we gewoon de zaak konden aflossen. En nu zitten we in grote problemen. Dan moet ik het op die manier uitleggen. Nee, meneer Rusland, er is geen weldenkende Surinamer in diaspora en in Suriname die twijfelt aan uw kennis, aan uw kwaliteit als bestuurder.
Maar ik denk dat er iets schort, dat is mijn mening hoor, aan het mediateam van de NPS. De manier hoe jullie naar buiten komen. Inhoudelijk altijd goed, maar het dringt niet door. Het komt niet over. Deelt u die mening ook? Dat als ik vergelijk het mediateam van NDP, van VAP, zelf van ABOP, dat jullie weer achteraan aanhouden? Ik weet het niet. In vele issues zul je zien dat wij de trend zetten. Ja? Die wordt overgenomen door anderen. En zoals ik zei van, nobody's perfect. En als dat de conclusie is, dat betekent gewoon dat wij harder daaraan moeten gaan werken. Dus we staan er open voor. En dan moeten we die voorzieningen treffen. En we zijn ermee bezig, moet ik eerlijk zeggen. We zijn bezig met ons mediateam. Wij zijn bezig met een aantal zaken te plannen. Maar eigenlijk loop ik ver vooruit. Maar we hebben ook daarin onze deadlines en onze ik heb het niet over campagneteam, hè, maar gewoon mediateam. Ja, I know. Okay. Binnen het campagneteam hebben we een mediateam. Ja. Ons mediateam is verdeeld weer in verschillende groepen. En daar zijn we nu mee bezig. En die groepen zijn op dit moment aan het werk om natuurlijk hun zaken te plannen en uit te werken. En behalve natuurlijk dat men al bezig is, maar om zich voor te bereiden om wanneer echt die campagne begint, om daar invulling aan te geven. En dat is na 29 september aanstaande. Oké. Nee, maar ik begrijp mijn collega hier, want weet je wat het punt is? Eigenlijk is iedereen NPS. Weet je dat? Ja. Iedereen is NPS. Dat mensen zijn weggegaan en partijen hebben opgericht, oké. Dus zo vaak. Ja. Maar wat wij missen, en met wij zeg ik de mensen die het NPS-gevoel hebben, is dat er zoveel kader is. Er zijn zoveel mensen met deskundigheid, maar dat wordt dus niet vertaald naar die moesje op dat erf. Ik geef je goed een simpel voorbeeld. Hè? U heeft daar in uw partij, mevrouw Ormskerk, de Valies. Een van de beste onderwijskundigen die in het land zijn. De problemen dus met onderwijs die zijn bekend. Hè? En zij kan het dus vertalen naar die massa. Maar dat dus gebeurt niet vanuit dat NPS-veld. Nee, u vergist zich. Ik noem maar nog iemand. Even. U vergist zich. Maar mevrouw Ormskerk wordt wel ingezet. En u mag weten dat regelmatig op meetings met onder andere mij is. Vooral de afgelopen weken, waarbij we zijn gegaan naar verschillende gebieden, is ze er altijd bij geweest. Oké, mooi. Dus de mensen worden wel ingezet. Ja. Alleen geef ik toe dat er meer mensen hun schouders onder het mobilisatiewerk van de partij moeten zetten. Maar één probleem dat we hebben is in onze groep, bij onze deskundigen en mensen die dat kunnen doen, moet u weten dat het een zeer gevoelige groep is. Een groep die onder enorme druk is. Als men het alleen maar ziet op een beeld, bij een nieuwsitem, ziet men de mensen, worden de mensen al aangesproken. Ik kan het misschien niet genoeg uitleggen aan u, maar ik hoop dat u begrijpt wat ik bedoel en we moeten de mensen ook beschermen. Ja, dat is zeker zo. Dus ik begrijp het niet zo goed. Ik ben niet heel ingevoerd in de NPS. Als u met me meeloopt, kijk, ik noem maar wat. Als u met me meeloopt, u bent in Suriname, u bent toevallig niet afhankelijk van inkomsten uit Suriname, laat me het gewoon concreet zeggen. Ja. U bent in dienst bij de overheid, u komt bij mij op een vergadering, u zit op de eerste rij of u voert het woord. Ja. Dan wordt u de volgende dag al op het matje geroepen en wordt u bedreigd en wordt u thuisgezet. Dat soort zaken hebben we. Concreet. Oké, maar dat zijn, ik heb het meer over mensen die bij de partij zijn. Mensen als Marie Levens, Assen. Die zijn bezig. Want ja, absoluut. Zelf vond ik dat u meer munt uit kunnen slaan uit die situatie met de president. Dat hij raadloos was en bij u aanklopte om uw kaders. Dat is breed uitgemeten, toch? Omdat de mensen concreet hebben aangegeven, in ieder geval op dat niveau, niet mee te zullen doen. Kijk, de partij heeft een policy waarbij je mensen moeten ook werken. Als het gaat om technische ondersteuning, dan zeggen we van, als je benaderd wordt, dan gaan we niet zeggen, je moet het niet doen. Maar als het gaat om politieke functies, waaronder het ministerschap, dan zeggen we, als je dat overweegt, dan ga je een besluit moeten nemen.
Als je nou wel of niet bij de partij bent. En ik denk dat wat de NPS betreft, we de afgelopen jaren toch wel een duidelijk signaal hebben gegeven. Voor de ministeriële functies heeft elke NPS het tot op dit moment van de top geweigerd. Ik zelf ben benaderd als partijvoorzitter in 2015 om de regering te joinen. En wij konden participeren, we zijn gevraagd. En ik heb als voorzitter direct geweigerd. En natuurlijk, daarin heb ik de ondersteuning van de structuren gehad. Maar die lijn van de NPS is duidelijk. Dus wat we doen is, en als u noemt daar twee namen, mevrouw Levens, meneer Assen, die zitten in commissies die zaken voorbereiden voor ons op dit moment, richting niet alleen de verkiezingen, maar wat moet gebeuren voor het geval 2020 daar is, en we ready zijn om zeg maar regeermacht te verkrijgen. Dat we niet dan gaan kijken van wat moet gebeuren, maar dat we al een blueprint hebben van dit zijn de acties die wij zullen ondernemen. Dus die zijn nu bezig in een commissie herstel en wederopbouw van Suriname. Dat zijn 2 leden van die commissie, bestaande uit 7 of 8 personen. En ook nog met als klankbord de heer Ronald Sinitstaan binnen die commissie. Dus de mensen worden wel ingezet, voor zover zij dat ook willen. En die exposure, want er komt exposure erbij kijken, dat willen doen op dit moment. Meneer, we gaan afronden. Ik heb één vraag. Zou je die in een halve minuut kunnen antwoorden? Wat komt u naar Nederland doen en is het belangrijk om campagne te voeren in 10.000 kilometer verder van Suriname? Ik bedoel, diaspora. Nou, uw eerste vraag, daarmee begonnen we. Ik kom op uitnodiging van onze structuren daar. En dat gaat om de mensen te informeren, met de mensen te praten, want ik wil ook input hebben, bijvoorbeeld over het diaspora-beleid. Wil ik ook input hebben van onze mensen daar, om het programma van de NPS aan te vullen. En het is altijd goed om campagne te voeren over wat de structuren van je nodig hebben. Omdat de structuren natuurlijk ook hun infrastructuur hebben, hun kaders hebben, laat me het zo zeggen, omgeving hebben. Waarbij ze toch wel geïnformeerd moeten zijn om wanneer issues aan de orde zijn. Dat ze toch wel redelijk goed weten waar de partij mee bezig is. De vragen die u me net stelde en de opmerkingen die u maakte, daar weten we dat er bijvoorbeeld, u wist niet dat de mensen betrokken waren. De mensen zijn regelmatig betrokken, maar er spelen soms achtergrondinformatie. En dat moet u krijgen en dat heb ik geprobeerd te doen, zo net in een nutshell. Oké. Ik moet zeggen, u heeft een test dus doorstaan, meneer Rusland. Want ik had u niet voorbereid, ik had u niet aangekondigd. Ik zit op dit moment op een tractor. En ik moest een tractor even uitmaken. Nee, maar ik vond het schitterend. Onaangekondigd. Goed, ik bel u op en u schiet. Dat moeten we hebben. Ja? Aboembroer, tot de volgende week. In Wimasanga. We blijven beschikbaar. Ja? Oké, is goed dan.